En alle huizen zijn weer aangesloten. Dat is goed nieuws, want Curaçao heeft afgelopen woensdag een groot deel van de dag zonder stroom gezeten. Rond 3 uur 's ochtends viel de stroom uit. Gedurende de dag werden huishoudens weer aangesloten. Zo was om 4 uur 's middags 20% van de huishoudens weer aangesloten. Rond 7 uur 's avonds 60%. Lange tijd bleef Bandabau zonder stroom, maar om 11:15 werd bekend dat alles van Fontijn tot Westpunt was aangesloten. En om 1:09, 22 uur na het uitvallen van de stroom, waren alle huishoudens weer aangesloten. Punda, Emmastad en bepaalde delen van Jan Thiel die moesten tot heel lang wachten tot ze weer stroom hadden. En daarmee is het natuurlijk een bijzondere, vervelende gebeurtenis geweest. Aqualectra heeft uitleg gegeven. Daarbij werd gezegd dat het uitval te wijten is aan een plotselinge verandering van de windsterkte. Hierdoor wijzigde het voltage op het netwerk zo sterk dat de stroominstallaties op het eiland 1 voor 1 uitvielen. Steeds meer stroom op Curaçao wordt via windmolens opgewekt. Maar het feit dat het uitviel en daarna 22 uur duurde voordat alles weer aangesloten was, heeft veel vraagtekens.